De meeste ritjes op een wielrenfiets zijn toch eigenlijk een beetje saai. Op een landbouwweggetje, rechtdoor, recht toe, recht aan. Zeker in Nederland, niet te veel hoogtemeters. En dan is een mountainbike een wereld van verschil. Op ons hoofdkanaal kon je al zien dat ik meedeed aan de Titan Desert Race, een mountainbike race. Of dat succesvol was, laat ik in het midden, maar het was voor mij wel een nieuwe ervaring, vooral in een nieuwe discipline van het fietsen. En wat ik ervan vond, dat ga ik je hier vertellen. Als je voor de eerste keer op een mountainbike stapt, kom je er eigenlijk achter hoe groot het verschil is met wielrennen. Eigenlijk best wel vet. Alleen ja, ik weet gewoon niet zo goed of ik dit kan, zeg maar. Nee, ja, dat... Die vraagtekens heb jij ook zien. Ja, dat kan er misgaan. Heb je even? Doorgaans als je gaat fietsen op een wielrenfiets zijn de weggetjes bekend. Zeker geen hoogtemeters. En als je dicht bij huis blijft, blijft de omgeving natuurlijk ook redelijk vaak hetzelfde. Op een mountainbikefiets is dat helemaal anders. Je moet vaak naar een specifiek punt waar echt een mooie mountainbike trails zijn. Vaak in de bossen of in een glooiende omgeving. En dat zorgt ervoor dat je met mountainbiken in veel diversere natuurlijke omgevingen komt. En dat vond ik echt een verrijking. De heuvelrug is echt anders op een mountainbikefiets dan dat je hem kent vanaf je wielrenfiets. Er zijn natuurlijk een aantal grote verschillen tussen mountainbiken en wegfietsen. Het belangrijkste is de omgeving. Je komt eigenlijk direct in een soort speeltuin terecht. Je kan alleen maar omhoog, omlaag. Af en toe zitten er echt gave jumps in. Waar je alleen wel op moet letten, is dat je technisch onder de knie hebt. En dat ging bij mij af en toe nog wel een beetje mis. Waar het mountainbiken voor jou dus een mooie verdieping zou kunnen zijn, is om op technisch vlak beter te worden en je gevoel op de fiets te verbeteren. Het is in het begin een beetje indrukwekkend en het kan ook af en toe wel gevaarlijk zijn, maar je valt een stuk zachter en dat scheelt een hoop. Nee! En het is ook gewoon leuk om echt weer uitgedaagd te worden in een nieuwe discipline. Voor mij was het fietsen zowel in Afrika, maar ook juist in Nederland op de mountainbikepaden zo'n andere beleving. Je hebt veel meer het gevoel dat je echt even in de natuur weg bent. En dat vind ik echt een voordeel ten opzichte van een wegfiets. Naast de beleving is je mountainbike training ook nog een keer erg effectief. Je ontkomt er niet aan om af en toe flink gas te geven en je zorgt er altijd voor dat je hartslag de lucht in vliegt. Al met al mag het misschien de indruk wekken dat het niet zo'n toegankelijke sport is. Maar ik denk als iets bewezen is de afgelopen weken, is dat je juist een keertje die mountainbike moet gaan huren, met je vrienden het bos in moet gaan en het gewoon moet beleven. Maar pas nou wel op bij die jumps, die moet je in het begin nog niet te hard pakken. Gelukkig is er bij de meeste mountainbike routes altijd een afslag voor een grote jump. En daardoor heb je niet het risico dat je gelijk op je bek stuit. Mocht je dan toch wel een paar keer op je bek willen stuiteren, kijk dan even een van de Titan video's en dan weet je hoe dat is. Misschien toch een beetje enthousiast geworden van al het gestuntel van mij op een mountainbike. Dan heb ik hier nog een hele korte checklist waar je wel even aan moet denken voordat je de eerste keer op een mountainbike stapt. Allereerst is je houding op de fiets heel erg anders. Ik heb nog steeds geen gevoel in mijn buitenste vingers. Waarschijnlijk omdat ik dat stuur toch iets te krampachtig heb beetgepakt. En daar moet je wel echt op gaan letten en zeker aan gaan wennen voordat je een grote tocht gaat maken. Daarnaast is het belangrijk om je wielrenkennis een beetje los te laten en zeker te luisteren naar de experts. Je band mag je best wel een beetje indrukken met het mountainbiken. Die voor mij ging soms zelfs tegen de 1 of onder de 1 bar in het zand fietsen. En dat is toch wel even wennen als je normaal op je wielrenfiets je band vrij stevig op wil pompen. Erg relevant als je gaat huren, maar nog veel meer als je een mountainbike gaat kopen. De schoenen en vooral de klikpedalen zijn anders. Je kan zeker met gewone schoenen fietsen, maar als het dan echt technisch wordt, of je vliegt naar beneden of omhoog, is het zeker aan te raden om met klikpedalen te fietsen. Het is een wereld van verschil. Erg belangrijk voor je mountainbike is natuurlijk, net als je wegfiets, het onderhoud. Let er goed op dat je daar de juiste producten voor gebruikt. Er kan soms een nuanceverschil zitten tussen je wegfiets en je mountainbike. In onze club hebben we een kort overzichtje gemaakt waar je op moet letten als je voor het eerst je mountainbike gaat onderhouden. Die kun je hier vast wel ergens vinden. Last but not least, maar zeker voor mensen als mij wat moeilijker, die toch wel op Strava die 30 gemiddeld willen aantikken normaal. Mountainbiken draait een stuk meer om techniek dan om snelheid. En met welke snelheid je thuis komt is compleet afhankelijk van welk pad je kiest. Ga je op single tracks alleen maar omhoog en omlaag en maak je alleen maar scherpe bochten, dan ga je die 15 per uur zelfs niet eens halen. Tenzij je iets beter kan mountainbiken dan ik. En dat zijn er veel. Bedankt Devin, leuk. Ik ben heel erg benieuwd of jullie nu ook een keer de mountainbikewereld in gaan duiken of dat je dat misschien al doet. Laat hier beneden even weten wat je nou eigenlijk leuker vindt, wegfietsen of mountainbiken en vooral ook waarom. En als je een leuke route hebt, deel die dan ook, dan kan ik er ook een keer van meegenieten.